Even kijken of ze open doen. Misschien mogen we wel even naar binnen. Ja, het zou wel lekker zijn. Stoppen! Leuk dat je kijkt naar de Zeeuwse stemming. Zeker! We gaan langs elke gemeente in de provincie Zeeland met de bus of onze tandem. En dat doen we door weer en wind. We gaan in gesprek met lokale inwoners om te kijken wat er speelt in de regio. En we zoeken oplossingen voor uitdagingen die hier spelen. Precies, zodat jij goed voorbereid bent voor de gemeenteraadsverkiezingen van 18 maart. En vandaag zijn we in... Beverland, kom Hey, hier! doei! Winderig. Ja, het waait hard, hè? Hou je vast. Hey, Noord-Beverland is populair bij toeristen, hè Beer? Zeker. In de zomer bezoeken ontzettend veel mensen het eiland. Het is hartstikke populair, maar ik vraag me af, hoe beïnvloedt dat de leefbaarheid hier? Ja, want 1 op de 3 huizen is een vakantiewoning. Dus ja, in de zomer is het druk, in de winter is het rustig. Ken je je buren nog wel? Is er sociaal contact? Hoe kijken de mensen aan tegen het feit dat hier zoveel vakantiewoningen zijn? Zal ik dat eens gaan vragen? Ja, dan ga ik even een koffie zetten in de bus. Ja. Zo, we hebben de bus neergezet bij een winkelcentrum. Eens kijken of ik wat mensen kan spreken. Hoeveel mensen wonen hier permanent, denkt u? Ik denk 2.500 ongeveer dat hier permanent woont. Ja, ik denk wel grotendeels gewoon mensen die hier wonen. Hoe staat dat in verhouding met de huizen die hier zijn? Ik hoor eigenlijk nooit iemand over woningnood. Nee. Maar ja, dat zou natuurlijk onder de jongeren zeker wel zijn. Wat weet jij van mensen die hier eventueel een tweede huis hebben? Ik weet dat er veel mensen een tweede huis hebben. Ik weet ook dat er heel veel toerisme is. Toerisme is inderdaad ook zomers wel heel erg hoor. Je kan die auto's niet meer kwijt. Komen ze met 5, 6 kinderen. Ja, als die hier een huis te koop zien staan, dan denken ze, oh, een mooi vakantiehuisje. Maar dat maakt het ook wel mogelijk dat we hier een Beaumont hebben en 2 supermarkten. Voor de toeristen kan ik het me wel voorstellen. Het is zo'n mooie plek. Ja, in de winters en zo heb je het weer van de vaste klanten. Staan er nou ook veel huizen leeg in de zin van die zijn wel van mensen, maar er wordt niet bewoond? Idee heb ik niet. Wel veel huizen die klaarstaan voor verbouwd te worden naar iets of anders. Ja, bij ons in de straat is het er eentje die echt altijd leeg staat. Voor zeg maar de mensen die hier wel in de buurt willen wonen is het wel een beetje zonde. Ja, want wat gebeurt er dan met zo'n dorp? Ja, het wordt wat rustiger. Hoe gaat de gemeente daarmee om over het indelen van, nou, oké, deze woningen zijn voor vakantiegangers, deze woningen zijn voor mensen hier? Nou ja, er is wel een keer geweest dat er zeg maar appartementen hier te koop stonden in het dorp. Toen was het wel zo dat zeg maar alleen maar mensen uit de omgeving daarvoor mochten kijken. Dat was wel een goede optie, vind ik. Ja, daar ben ik het wel mee eens. Dan moeten ze landelijk invoeren. Dat kan het huizentekort niet opheffen, maar wel verminderen. Nou, het is natuurlijk wel interessant, want die parken mogen uitbreiden. Ja. Maar er zijn natuurlijk ook mensen die hebben een tweede huis gekocht, hè, als een soort investering. Maar die mogen het niet meer verhuren. Wat vindt u daarvan? Ja, dat vind ik eigenlijk wel jammer. Want het is toch voor die mensen de investering, het is toch leuke bijverdiensten voor die mensen. En als het maar gewoon permanent bewoond wordt, dat vind ik toch wel mooi. Ook als het verhuurd wordt. Ja. Jor, Ja. even opwarmen in de studio. Ja, Wat klopt. heb je te horen gekregen? Klopt, ik was in Kampeland Ja? en ik sprak onder andere een ondernemer, een winkelier. En die zei, ja weet je, in de zomer, toerisme, laat maar komen, want ja, dan kan ik geld verdienen. Aan de andere kant zeggen ze ook wel, ja weet je, er staan enorme files. Door die bungalowparken is het hier wel heel druk geworden. Dus het is ergens een beetje tegenstrijdig. Maar ja, dat gaan wij dus verder uitzoeken in de challenge. Ik denk dat hier bij de Schotsman dat er nog best wel mensen wonen. Want het is een hartstikke mooie locatie. Ik denk dat die mensen gewoon nog prima een eerste huis hebben. Ja, ik denk dus, ondanks het weer, dat het altijd hier heel rustig is. Dus dat er heel weinig mensen wonen. Nou, dat gaan we uitzoeken. Ja, pak je bord erbij. Hey, even kijken hoor, past dat nog? Ja, la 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 la. Die ging goed. Even kijken. Opnieuw! Duimpie! Nou, een kopje chocomel bij de Zeelandbrug, want het is koud. Kom maar bij de Zeelandbrug. Ja, oké, nou let's go. We gaan Oké, naar buiten. gaan. Yo. Hey Beer, waar zijn we nu? Nou, dit is een Schotsman, maar echt bijna alles staat hier leeg. Oké. We ketsen hem hier even naar rechts. Oké, we gaan hier naar rechts. Ja. Even aanbellen. Ja. Hey, ik zie hier auto's. Beer, ga hier eens even kijken. Zou er iemand zijn? Nou, we gaan door. We gaan door. Op naar het volgende huis. Nou Beer, probeer maar. Ik zie wel mensen. Misschien mogen we wel even naar binnen. Ja, het zou wel lekker zijn. Jor, Ja? wel thuis, wilde niet op beeld. Oké. Ik weet niet of hij er vast woont. Oké. Maar Nou, ik ga er wel een beetje van uit. 1-1 nou, toch? we gaan fietsen. 1-1. Ja.
Even kijken hoor. Zwanenlaan. Nou, we gaan het hier eens even proberen. Wat wel licht, Beer. Kom maar, 2-1 dan. Hey, ik sta weer voor. Nou, of die tandem jij. Snel fietsen. Oké, Jor, weer. we doen nog een laatste Laatste huisje. poging. Ja, hier, die ziet er mooi uit. Ik rij gewoon naar binnen. Kan mij het Fiets schelen. gewoon ervoor. Oh, ja, hier naar binnen. Zo, Hup, hup. oké. Ga jij eens hier eens even aanbellen? Goeiedag meneer. We zijn van Omroep Zeeland. En we zijn aan het zoeken naar mensen die hier permanent wonen. Woont u hier permanent? Ja, ik woon hier permanent, ja. Want we zien een hoop huizen hier die leeg staan. Wat is daar denkt u de reden van? Ja, heel veel mensen die hebben dat als tweede huis. Ja. Ja, die komen in het weekend. Of die komen de hele tijd niet. Of ze verhuurden het. Er wordt nog wel verhuurd dus. Ja, er wordt behoorlijk verhuurd. Ja. En voor u als bewoner, wat doet dit met uw buurt? Nou, het is in ieder geval wel rustig hier. Maar je hebt natuurlijk ook wel eens een keer dat ze met heel veel mensen in zo'n huisje komen in een weekend. Ja. En dan wil het nog wel eens een keer behoorlijk tekeer gaan. Ja. Feestjes. Bijvoorbeeld. Ja. Dus er zitten eigenlijk best wel veel bewoners. Alleen ze zijn niet permanent. Nee. Ik denk ongeveer 20%. 20% woont er vast. Ja. Vind ik best weinig eigenlijk als je het zo zegt. Ja. En qua gemeentebeleid, ziet u dingen dat de gemeente hier doet? Of is het lastig om daarover een antwoord te geven? De berichtgeving vanuit de gemeente vind ik niet zo geweldig hier. En bijvoorbeeld gemeentenieuws krijg je niet. En dat is wel jammer. Ja. Fijne dag hier nog. Nou, Beer, dat was me wat. Ja, we zijn eigenlijk wijzer geworden, maar ook niet heel veel wijzer geworden. We hebben weinig mensen kunnen spreken, ondanks dat er veel auto's stonden. Ja, je spreekt niet zoveel mensen als ze er niet zijn. Nee, maar we weten van die meneer, 1 op de 5 huizen wordt sowieso permanent bewoond. Ja. Dat is dus minder Niet dan de veel. helft. Dus dat betekent... Ja, ik heb weer gewonnen. Weer gewonnen. Nou, Nou, hard trappen, jongen. warm worden. Hoe werkt het ook alweer? Ja, dobbelen. Dobbelen, Heb je die wel allemaal huizen, hè? Dat is toevallig ook het thema, hè? Ja, want wat hebben we gezien vandaag? Nou ja, Noord-Beveland is prachtig, hè? Je hebt er de ruimte, de natuur, mooie huizen, de zee. Dat maakt het natuurlijk super populair om hier te wonen. Maar helemaal bij toeristen. Ja. Die hebben hier graag een huis. Ja, die kopen dus ook. Dat is meteen lastig. Want aan de ene kant, de toeristen die zorgen voor economische welvaart. Ja. Aan de andere kant, de woningmarkt is krap. Ook voor de locals is het hier moeilijk om een huis te vinden. Ja, doordat die toeristen natuurlijk die huizen kopen. Dat hebben we gezien, hè? Het was behoorlijk rustig vandaag op straat. Ja, want die toeristen komen natuurlijk graag als het mooi weer is. En dat was het vandaag niet. In de winter. Juist. Hey, maar waar alle politieke partijen het over eens zijn, er zijn 8 politieke partijen die meedoen aan de aankomende gemeenteraadsverkiezingen. Er moeten meer huizen bij, Ja. helemaal voor de lokale bewoners en voor de starters. Precies. Nou, welke partijen zijn dat dan? Je hebt sowieso een lokale partij, dat heet Hart voor Noord-Beveland. Ik had de VVD opgeplakt, Precies. GroenLinks, PvdA, Ik moet eerlijk bekennen. Forum voor Democratie, Kijk, SGP, wij zijn Noord-Beveland. CDA, Nou, en dan heb je nog de NBB. Noord-Bevelands Belang, een lokale partij. Ja, over één ding zijn eigenlijk alle partijen het wel eens. Er moeten woningen bij. En vooral voor de lokale bevolking, maar ook voor starters op de woningmarkt. Zeker, nou, er zijn 8 politieke partijen die meedoen aan de gemeenteraadsverkiezingen. Ze denken er allemaal net iets anders over. Ja. Om te beginnen het CDA, die denkt er zijn genoeg recreatiewoningen, er hoeven er geen nieuwe meer bij. Nee, nou, en dan heb je GroenLinks PvdA. Die vinden dat alle nieuwbouwwoningen, dat mensen daar verplicht moeten worden om te wonen. Die mag je dus niet verhuren of als recreatiewoning gebruiken. Dan heb je nog, wij zijn Noord-Beveland en die willen dat recreatiewoningen toch ook gewoon gebruikt mogen worden voor normale bewoning, zullen we maar zeggen. Permanente bewoning. Permanente, zo noem je dat. Precies. Wil je nou meer weten? Kijk naar www.omroepzeeland.nl/zeelandkiest. Daar kun je iets meer informatie vinden. Over de aankomende gemeenteraadsverkiezingen. Zo is het. Ik ga gewoon, net als de rest van de partij, ik ga gewoon bouwen. Er moet ook gebouwd worden. Er zijn te weinig woningen. Oké hoor, kom, we gaan even een showkie doen. Je verdient de loon hè, als winnaar. Ja, maar weet je Beer, uiteindelijk zijn we allemaal winnaars. Hè? Je hebt toch weer gewonnen hoor. Kijk eens wat een uitzicht. Kijk eens. Zitten. Is die goed uitgeklapt? Kijk eens, een chocomelletje voor de winnaar. Nou, ik neem er zelf ook een. Hé hoor, wist je, deze brug, de Ja. Zeelandbrug, is een rijksmonument. Ja. Was ooit de langste brug van Europa. Maar nu is het de langste brug van Nederland. Maar kijk, dit is toch wel echt top, Ik kan hè? het einde niet eens zien. Hey, gefeliciteerd met de winst. Dat is het wel, maatje. Ik vind het wel minder. Wat heeft Zeeland veel te bieden eigenlijk, hè?
wind, kijken. Ik heb het echt koud.